zou kunnen zijn dat een overheid materiële middelen ter beschikking stelt. En ik bedoel dan bijvoorbeeld ruimtes, gezellige ruimtes, waar mensen bij elkaar kunnen komen, niet op een format georganiseerde basis, maar zoals zij dat willen, spontaan. En dat er vanuit dat spontane wat kan groeien, als tegenkracht tegen die ambtenaren. Daar kan ik me alleen maar bij aansluiten. Trouwens, misschien, dat ik me net wel hoe ik buiten druk. Ik heb met een aantal mensen, we zaten met een aantal organisaties samen die allemaal met participatie bezig zijn. En we waren zo bezig met een soort checklist te maken, een soort analyserooster van waar je participatieprojecten zou mee kunnen bekijken. Hè. Een aantal kwaliteitsnormen. We hebben op het laatste moment overal nog het woord professionele inspraakbegeleider, of professionele moderator, het woord professioneel geschrapt en vervangen door competent. We hadden er eigenlijk competent mee bedoeld, maar met professioneel komt dus op een beroepskracht. En een beroepskracht kan inderdaad niet onafhankelijk zijn, of kan iemand zijn die professioneel is, maar misschien altijd met zijnzelfde model, zijnzelfde brigadevorm afkomt, terwijl een competente professionele moderator, inspraakbegeleider, eerder zou eerst aan de mensen gaan vragen van kijk, welke groepen zijn hier, hoe gaan we die samenbrengen, zoals u zelf zegt, misschien de vrijwilligers meer zelf het initiatief laten nemen, daar ben ik het wel mee eens. Misschien dat maar ik heb niet zo goed aanvoelen, doe geen goed, geen aanvoer of feeling wanneer ik antwoord heb, gebeurt is wat kleiner, maar alleszins in wat middelgrote steden en gemeenten is het voor ons toch wel handig dat je daar iemand hebt, een ambtenaar, die al enig zicht heeft op kwaliteitsnormen die met participatie te maken hebben, een zeker zicht heeft op hoe je dat moet zwaarmaken, die soms ook heel positief zijn en onze bondgenoten zijn en eigenlijk tersluiks hun eigen politici, ik ga niet zeggen in de tang nemen, maar toch proberen zover te krijgen van we zitten niet in een nieuw bestuursjaar, of bestuursperiode volgend jaar. God, ik hoop toch dat onze bestuursmensen volgend jaar de mensen gaan betrekken bij de opmaak van hun groot beleidsplan en daar nu eigenlijk al verkenningen rond doen en budgetten proberen in bepaalde postjes te krijgen. Vanuit dat oogpunt vind ik het positief, maar je ziet altijd, en dat sluit daar een beetje aan, als de politieke wil er niet is, of zelfs manifeste onwil, ja, dan zit je met een muur, dan kom je in actiegroep, belangengroep logica terecht. Dat is zo voor adviesraad, dat is voor eender wie, en dan is dat jammer, maar is dat zo.